Een 51-jarige vrouw van Vlieland had de meldkamer Noord-Nederland juist nacht handen vol werk bezorgen, toch hield hij maar 112 te bellen. De vrouw had 3 telefoons dat ze de hele tijd weer maar bellen, wist er niet onderhand wie. De politie had uiteindelijk de telefoons in beslag genomen en procesverbaal opmaken. Een pad van het Woudagemaal werd man die droeglijn. Dat werd dienen om een van de stoommachines restaureren te kennen. Het werk onder machine moet op 1 oktober klaar wezen om het gemaal in de winter gewoon inzetten te kennen. Takkelmeer werd er nog eens 3 machines opknapt. De 14 oude wenarken onder randen van Hielpen werden juwet voorthellen. De arken in de Westerdieksveert binnen bot voor Tutteerzen en de gemeente woe ze al langer voorthouden, maar koort net in worden met de eigenaar. In februari binnen ze er dogs uitgaan. De berenloop van Skielge is erop het leukste hutterin-evenement van Nederland. De vakjury prijs in haar rapport benamen de unieke beleving voor deelnemers. De hutterinners zelfs jouwen de berenloop als rapportschrijver een dikke njochen. Ze konden stemmen op de onderdelen parcours, sfeer, organisatie en prijs-kwaliteitverhouding. Joen en vannacht binnen er opklarings en het wordt net warmer als een graad als fjouwer. Morgen bleef het droeg maar zinneskien waar bij het 10 of halve graden.